Als jij nou eens op mij slaat, dan hou ik hem zo hoog. Dus die wil ik graag even oefenen met jullie. Zodat je zeg maar verdedigt op links. Op het moment dat die ander inslaat, dat je hem zelf eroverheen slaat. Met een backhandslag. Dus nog even 1 keertje. Jij slaat. En ik ben er zelf een heel groot voorstander van om ook te trainen in datgene waar je ook echt in vecht. Dus ik begin gewoon met middelleuze schoenen. Ik heb altijd wel iets met vechtsporten gehad. En ik en mijn man, we hadden eigenlijk ook altijd wel wat met geschiedenis. We hebben heel lang samen aan levende geschiedenis gedaan. Dus echt zeg maar shows geven, zeg maar theatervechten voor publiek. En daar kwam ook een soort competitie-element in. Alleen het competitie-element was ons eigenlijk niet hard genoeg. Toen zijn we in 2014 op zoek gegaan naar mensen die ook wel eens gehoord hadden van wat dan Battle of the Nations heet. Dat is het wereldkampioenschap in deze sport. Maar dat bestond niet in Nederland. Dus nou ja, dan kan je 2 dingen doen. Of je kan je erbij neerleggen, of je kan het zelf oprichten. En samen met een clubje gelijkgestemden zijn we toen zeg maar het eerste team begonnen. En dat hebben we in 2015 naar het WK gestuurd. En dan zijn we ontzettend afgedroogd. Maar vanaf dat moment was wel de sport geboren. Daar is toch meer ritme of zo? Ja, hier ben ik van geboren. No, dat viel je, dat zie je, dat moet je moet dat villen. En dat is ik een stukje in uw contactsport, dat je dat villen wil. Een directe wapenslag is een punt. Stel je voor, ik raak hem onder het schild door. Dat is een punt. Dat is een punt, ik sla niet door. Stel je voor, ik raak op zijn schild. Geen punt. Stel je voor, hij blokkeert met zijn wapen. Geen punt. Dus het is de bedoeling dat je zijn schild en zijn wapen ontwijkt. En zoveel mogelijk punten op die manier probeert te pakken. Dus. Je hebt een tijdslimiet van deze variant van 1,5 minuut. En daar moet je het doen.